Oh. Oh, maar ik wil wel ijs. Wat? Chocola. Nee. Goedemorgen, wij zijn net wakker en we gaan even gedoucht, aangekleed, jongens gedaan. En we gaan naar beneden om te ontbijten. Daarna gaan we even kijken of we met de auto naar Mannetje Pist gaan of dat we gaan lopen. Want het is een half uur lopen ongeveer. Ik vond het nog best wel ver. Maar eerst even lekker ontbijten. Ik hoop dat ze een beetje vegan ontbijt hebben hier. Nou, gisteren had ik wel echt een heel lekker vegan salade achter iets. Ik ben nog wel naar de winkel gegaan om biologische dark chocolate halen. Wat niet bereid is met melk of iets. Ik heb hier nu zo'n truitje aan met van die poefmoutjes. Maar hebben jullie die al wel een keer in mijn shoplog voorbij zien komen? En gewoon een zwarte broek met mijn zilveren schoentjes. Donker. Memphis, wat is er? Memphis? Tandje poetsen. Nou, ik heb dus net lekker ontbijtje gehad. Ik had niet echt heel veel vegan dingen, maar er was zo'n lief meisje die heeft voor mij een broodje met avocado en salade opgedaan. Ze is zelf ook vegan, dus wel eerlijk. En nu heb ik lekker een kopje koffie. En een heel leuk, schattig. En in de koffie heb ik sojamelk gedaan met een beetje suiker, dus dat is wel echt super. Mag niet. Nee, nee, nee. Nee. Ja? Nee. Awesome. Tonnetje schijnt te stop. Wat deed je? Wat ga je pakken? Ja? Wat ga je pakken? Deze de hand. Mega groot, jongen. Hallo. Mag goed doorlopen. Hallo. Hallo. No? No, nothing. Perfect, thank you. Oké. Je hebt wel controle. Super. Lekker barkie. Pak het uit. Oh, wow, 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 wow. Kom dan. Kom maar bij mama. Kom. Lachen, lachen. Lachen? Wat is dat lachen? Vogel, kijk. Doe me een beetje denken aan Central Park. Ja, kom dan. Heb je dat al gezien, Les, daarachter? Nou, je kan niet en dat en hij kan dus wel. Ja, goed zo, mijn zie je. Hij heeft ook een pakje aan. Hij vindt het niet zo leuk, dat is wel leuk als wat jij het vindt. Chocola halen. Oh, maar ik wil wel ijsje. Ja, maar nu of later? Later. Oké, doen we later ijsje, ja? Ja, als we weer... chocolaatjes halen. Ja, daar, Godiva heeft wel lekkere chocola. Chocola. Oh, daar heb ik echt zin in. Ik had gisteren echt wel chocola gehad. Nu moet ik alleen wel kijken of ze wel vegan proef chocola hebben, maar daar ga ik wel vanuit. Manneke Pis is echt heel erg druk en ik had echt verwacht dat Manneke Pis, Pissing Boy, zoals ze in het Engels zeggen, veel groter zou zijn, maar was dus helemaal niet zo groot. Ik ruik toch? Ja, maar ik ruik puur ruik ik echt heel erg. Wil jij aardbeidjes met chocola? Ja. Maar jammer genoeg, ze hebben geen donkere chocola zonder... Ja, maar dit is ook met melk, of niet? Ja, alle chocola is met melk. Ze hebben geen donkere chocola zonder melk, dus... Ik heb pech voor vandaag. Yes, thank you. Thank you. Ze zien er wel heel erg mooi uit. Kijk.
vind het echt jammer dat ik deze niet mag. Ze zien er echt lekker uit, Les. Ik heb dus nu voor het eerst echt problemen met het vegan zijn. Want de chocola zag er echt lekker uit. Maar ze hebben dus helemaal niks wat zonder melk is gemaakt. Alles was met melk gemaakt. Dus ik heb echt een probleem. En nu heb ik wel echt een probleem. Want ik heb echt zo'n zin in aardbei met chocola. Dus nu moet ik zien hoe mijn zoon het opeet. En dat ik het niet mag hebben. Dus dat vind ik wel echt moeilijk. En hij zit het nu op te eten. En ik word heel erg jaloers. Want ik kan het niet opeten. Maar ja, het is voor een goed doel. Je hebt hamburger gegeten. Oh. Wel, je hebt de hamburger gegeten. Dan ben je geen vegan meer. Voor mij is het nu dag 6. En hoewel ik vlees niet mis, vind ik het chocola wat ik net zag, dacht ik wel... Oh. Onderweg naar, hoe heet het ook alweer? Atomium. Mini Europa. Oh, maar Atomium zit ernaast. Dat is gecombineerd. Oké. Okay. Oh, mijn haar niet gekamd vandaag, maar... Zie. Wat doe je nou weer? Je kan niet midden op de weg stoppen. Ga rechtsaf. Oh, deze vind ik helemaal niet leuk. Na 500 meter ga rechts of naar Hertogstraat. Ga rechts of naar Hertogstraat. We zitten in de auto, want we zijn net toch maar niet naar dat kleine Europa gegaan. De rij was echt mega lang. Ik heb echt al nooit... Je moest in twee rijen staan. Dus eerst voor een kaartje en toen en daarna om binnen te komen. En die kleine is ook heel erg moe. Die zit nu hier achter mij te slapen. Nu gaan we even een patatje eten. Ik doe gewoon een patatje zonder. Het schijnt het lekkerste patatje te zijn van Brussel, dus ik ben benieuwd. Oh ja, het is trouwens toch nog gaan regenen. Ach, ik baal zo dat het regent. Ik vind het echt niet leuk. Kijk even. Zo, dat was alweer het einde van mijn dag. Na het patatje heb ik eigenlijk niet meer zoveel gedaan. Dus ik heb ook niet meer zoveel gevlogd. Wij gaan nu lekker slapen. De jongens slapen al. Ik ga nu ook slapen. Want ik ben echt... Ja, dat was het eigenlijk. En dan zeg ik wel trusten.